Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Cato Poelmans. Vriendjespolitiek en favoritisme. Zo klinken de beschuldigingen aan het adres van Vlaams minister van Onderwijs Zoual Demeer van N-VA. Dat heeft alles te maken met een subsidie van 8 miljoen euro die Demeer aan de Thomas More Hogeschool geeft. Demeer moest zich donderdag in de commissie Onderwijs verantwoorden. Politiek journalist Liliana Casagrande, je schreef er vlak voor kerst al over, maar deze week is het weer het gespreksonderwerp in de commissie Onderwijs. De meer dan 8 miljoen euro aan subsidies die Vlaams onderwijsminister Zoual Demeer van N-VA uitdeelt aan Thomas More. Veel geld voor 1 hogeschool. Wat gaat Thomas More daarmee doen? Wel, dat is nog niet helemaal duidelijk. Dus Thomas More heeft wel een subsidiedossier ingediend dat aangevraagd is. En daar staan allerlei doelstellingen in. Maar wat dat in de praktijk gaat zijn, dat weten we eigenlijk nog niet. In elk geval is het uitgangspunt dat in september de nieuwe minimumdoelen starten in het basisonderwijs. Eigenlijk de vroegere eindtermen. Ja, en dat wil gewoon zeggen wat leerlingen moeten kennen en kunnen. En Demeer die wil dat die kinderen vooral kennis vergaren. Dus ze heeft heel fel de focus op kennis gelegd. En, kennis in plaats van vaardigheden dan? Ja, ik weet niet of het vroeger vaardigheden waren. Ik denk dat het altijd wel kennis geweest is, maar dat we in de loop der jaren die focus wel kwijtgeraakt zijn. En nu wil ze daar opnieuw de nadruk op leggen. En die focus op kennis, dat heet dan in vaktermen heet dat dan het kennisrijke curriculum, moeilijk woord, is nu net waar het Excel kenniscentrum van de Thomas More Hogeschool zich in gespecialiseerd heeft. Ja, en daar krijgen zij dus 8 miljoen euro voor, maar het is dan nog niet duidelijk hoe en wat zij juist met dat geld gaan doen. Er is een lijstje hoor. Ik heb hier die beslissingen van de Vlaamse regering liggen. Ik kan u dat dossier zelf voorlezen, maar ik weet niet of het dan duidelijk is. In elk geval, ze gaan dus wel scholen begeleiden, of in elk geval ervoor zorgen, een leerplatform ontwikkelen, schooldirecteurs begeleiden, podcasts uitzenden, boeken publiceren, boeken vertalen, dat soort dingen allemaal. Wat het in de praktijk betekent, dat zullen we nog moeten zien. En dat zal wel zeer goed opgevolgd worden. Daar maak ik mij echt geen zorgen over. Ja, daarnaast zijn er nog andere ondersteuningsmaatregelen natuurlijk, want het hele pakket gaat over 340 miljoen euro. Hè? Wel, even een kanttekening bij die 340 miljoen euro. Die 340 miljoen euro, dat is geld dat gaat naar het basisonderwijs. En een groot deel daarvan gaat naar het taalonderwijs. En dat is eigenlijk al in het begin van de zomer aangekondigd. Nu, Demeer heeft dat nu vlak voor de kerstvakantie nog eens opnieuw allemaal opgesomd. Alles wat ze gaat doen in het basisonderwijs en daar een volledig bedrag opgeplakt. Ook denk ik om aan te tonen dat die 8 miljoen voor Thomas More, dat eigenlijk maar een klein deel is van het totale budget. Vandaag in de commissie Onderwijs heeft ze nog eens uitgerekend dat dat maar 2,5% of zoiets is van het totaal. Maar ja, de rest gaat natuurlijk over extra taallessen, dat gaat over veel meer. En dit project dat nu Thomas More heeft binnengehaald, of gekregen, al naar gelang de interpretatie, dat gaat echt over vakdidactiek, bekijken hoe dat je kennis kan introduceren of opnieuw de kennis kan leggen in het basisonderwijs. Ja, het is misschien ook natuurlijk een manier om de kritiek voor te zijn. Hè? Als je 8 miljoen... Zeer duidelijk, ja, natuurlijk. Ja. Het blijft natuurlijk 8 miljoen voor 1 enkele hogeschool, voor één project van 1 hogeschool. Ja. Er was nogthans wel eerst een overheidsopdracht. Ja, er was eerst een overheidsopdracht. En die overheidsopdracht die was dan toegekend aan VZ2 Leerpunt. En die moest die overheidsopdracht eigenlijk uitschrijven. En dat heeft hij ook gedaan. En die overheidsopdracht die dat Leerpunt heeft uitgeschreven, daar hebben dan 2 consortia op ingetekend. 1 rond de Universiteit Gent en 1 rond de KU Leuven. Ja. En die hebben het dus allebei niet gekregen, want de opdracht is stopgezet. Ja, de opdracht is stopgezet. Demeer heeft op een bepaald moment gewoon de opdracht stopgezet. En toen is natuurlijk de kritiek begonnen, want die universiteiten die hadden daar heel de zomer aan gewerkt. Die hebben daar mensen in gestoken. Dat is natuurlijk tijd, kost geld. En die krijgen nu niks. Ja, dus ik begrijp KU Leuven, UGent, die zullen daar niet erg blij mee zijn. Nee, die zijn ziedend. Allee, ik bellen af en toe eens rond om eens te horen. En ze zijn echt wel teleurgesteld, is niet krachtig genoeg uitgedrukt. Ze zijn echt heel kwaad. Ja, heel want kwaad. Ook een professor uit Heusden-Zolder heeft daar ook op gereageerd. Hè? Ja. Oran Agierdag van de KU Leuven heeft daarop gereageerd. De dag dat wij dus dat stuk geschreven hebben, heeft hij daar op Blue Sky, op zijn sociale media, een opmerking over geformuleerd. Ik heb die daar net nog eens opgezocht en die is nu verdwenen, maar ja, ik heb die nog. Zal ik hem voorlezen als ik hem vind? Dus Oran heeft toen geschreven, in termen van geloofwaardigheid
staat het onderzoek van Tim Surma nu op hetzelfde niveau als dat van de studiedienst van de NVA, maar dan gefinancierd met geld dat normaal gezien naar... En dan puntje, de rest van het hele. Maar ik kan me daar wel het vervolg aan breien met geld dat dan normaal gezien naar andere onderwijsinstellingen zou gaan, neem ik aan. Tim Surma is de directeur van dat expertisecentrum van Thomas More. Ja, en ook wel een gevestigde waarde als het gaat over dat kennisrijke curriculum natuurlijk. Hè? Ja. Maar goed, dit is de reactie vanuit het onderwijsveld zelf. Ook in de politiek is erop gereageerd. Ik las zelfs door een ex-medewerker van DEMIR, want die is daarmee naar Audit Vlaanderen getrokken. Ja, dus een ex-medewerker van DEMIR, dus degene die dat dossier moest voorbereiden en die aanbesteding opgevolgd heeft, ja, die is op een bepaald moment boos vertrokken bij DEMIR, omdat DEMIR, wat ik begrepen heb, niet naar hem geluisterd heeft en die aanbesteding stopgezet heeft. Terwijl zijn uitgangspunt was van, kijk, dit gaat over zoveel geld. Het gaat echt over heel veel geld. Initieel was er sprake van 10 miljoen euro, uiteindelijk is 8 miljoen euro geworden. Je kan je niet zomaar aan één onderwijsinstelling geven of toeschuiven. Dit moet via een openbare aanbesteding gebeuren. Ja, zoals het ook voorzien was. En die heeft zij zelf stopgezet. En ze heeft dan met een vertrouwelijke mededeling dat geld toch naar Thomas More laten gaan. Ja, vertrouwelijke mededeling. Je bedoelt gewoon dat de beslissing van de Vlaamse regering, dat we die niet konden inkijken. Hè. Aanvankelijk is die vertrouwelijk gehouden, maar ja, gisteren zijn die documenten dan toch bezorgd aan de parlementsleden. Donderdag moest DEMIR zich ook in de commissie Onderwijs verantwoorden voor die 8 miljoen euro voor Thomas More. Daar gaf ze wel toe dat het proces rond de toekenning niet over rozen is gegaan. Ja, ze heeft dat trouwens eerder ook al eens gezegd. Want ze is daar eerder ook al een keer op aangesproken, op die procedure en die stopzetting enzovoort. Ja, maar het was wel een pittige commissie. Hè? Je hebt hem helemaal gevolgd. Het was een zeer pittige commissie. Het was echt wel een spektakel. Op een bepaald moment werd het wel heel persoonlijk, vond ik. Dus DEMIR, die was echt wel in schok duidelijk. Hè? Mm-hmm. Ja, de afgelopen dagen zijn er wat stukken verschenen die ervan uitgingen dat DEMIR aan vriendjespolitiek zou gedaan hebben enzovoort. Dat haar macht zou misbruikt hebben. Ze heeft ook ergens het woord corruptie gehoord, maar dat heb ik nu eerlijk gezegd niet zo gelezen. Maar vriendjespolitiek, dat is een woord dat wij ook wel in de kerstvakantie gebruikt hebben. Omdat dat toen ook wel gebruikt werd. Niet door ons, maar door sommigen die daar zo naar verwezen. Ja, favoritisme was ook een van de woorden die gebruikt werden. Machtsmisbruik. Er zijn wel wat beschuldigingen geuit aan haar adres. Ja. Wat was haar reactie daarop? Ja, ze was eigenlijk wel heel, heel boos en ook wel heel aangedaan. En ze was vooral heel boos op Hannelore Goeman van Vooruit, omdat die een TikTok-filmpje had gepost, waarin ze DEMIR beschuldigt om onderwijs te zien als iets voor de happy few. Mm-hmm. En wat bedoelt zij daarmee dan? Ja, Goeman bedoelde eigenlijk gewoon dat die 8 miljoen euro, die gaat nu naar Thomas More. En Thomas More die gaat zich dan toeleggen op een aantal scholen die dan nou opgevolgd zullen worden. En de bedoeling is dan wel, zoals ik begrijp, dat zich dat verder dan via andere scholen zal verspreiden enzovoort. Maar zij maakte de vergelijking tussen het beperkt aantal scholen dat dan rechtstreeks opgevolgd zal worden door Thomas More en het totaal van 2700 basisscholen die allemaal met de nieuwe minimumdoelen aan de slag moeten gaan. En die vergelijking had ze dan omschreven als happy few. En dat ging er bij DEMIR echt niet in. Nee, want ik heb de live verslaggeving erover ook gevolgd en ik las in de titel dat DEMIR gezegd zou hebben, dit vergeef ik jou nooit meer. Dit vergeef ik jou nooit meer. Nooit meer, ja. En als DEMIR dat zegt, dan geloof je dat ook. Ja, dat neem ik ook wel aan, inderdaad. Hoe reageerden de andere partijen daarop? CD&V ook een meerderheidspartij, want die zijn ook niet mild in de kritiek. Nee, die zijn niet mild, maar die waren toch redelijk rustig, vond ik toch. Dus Van der Ron was redelijk rustig, heeft natuurlijk ook wel gezegd waar het op staat. Want de CD&V heeft ook heel veel vragen. Hè. Het is niet alleen Vooruit die hier kritiek heeft. Hè. En dat was net de discussie. DEMIR zei van, kijk, dit is afgesproken in de regering. Ik heb dat afgesproken met Genier, ik heb dat afgesproken met de Prateren, ik heb dat afgesproken met de CD&V-ministers. En dan daarna, zei ze, lees ik dan van alles van kritiek vanuit die regeringspartijen. En dat pikt ze niet. Dat pikt ze echt niet. Nee, want op een gegeven moment zei ze ook van, als het al zou gaan om vriendjespolitiek, dan is het ook met medeweten van eigen ministers van Goeman. Hè? Ja, inderdaad. Dus ik begrijp DEMIR hier wel in, als iets afgesproken is in de meerderheid, dan moet je daarover, dan is iedereen akkoord. Maar langs de andere kant, als coalitiepartner mag je wel vragen stellen. En zeker als parlementslid, je wilt wat de details kennen. Natuurlijk, hè? Ja, je wil, en zeker aangezien aanvankelijk die beslissingen van de regering niet openbaar waren en niemand die kon zien, had iedereen daar natuurlijk allerlei vragen bij. Hè? Ja, en hoe heeft Goeman eigenlijk er zelf op gereageerd, op die toch persoonlijke aanval op haar?
Wel, het was wachten tot ze reageerde, want ze heeft als een van de laatste gereageerd. We hebben eerst Roosmarijn Bekkers gehad, we hebben Stefanie Doze gehad, we hebben Loes van Tromme gehad, we hebben ongeveer iedereen gehad. En dan heeft Hannelore Goeman gereageerd. Redelijk rustig, vond ik. En ze zei ook wel van, ze maakt nog altijd haar punt, daar niet van, maar ze heeft wel het TikTok-filmpje waar de Demir zo boos over was, offline gehaald, omdat ze zelf niet eens was met die pankarten over de Happy Few. Oké, dus het filmpje in kwestie is nu wel verdwenen dan? Ik neem aan dat dat waar is. Ja, excuses heeft ze wel niet aangeboden. Nee. Nee, maar daarna ging het dan weer over de inhoud. Is er iets gezegd geweest over die aanbestedingsprocedure die stopgezet is? Want daar hadden ook wel veel mensen hun vragen bij natuurlijk. Ja, daar is van alles over gezegd. En Demir haar uitleg was van, kijk, de manier waarop die aanbesteding is uitgeschreven kwam niet overeen met de vraag die de regering gesteld had. En die vraag was echt van focus op het kennisrijk curriculum. En blijkbaar in heel die procedure die dan uitgeschreven was, stond dat niet duidelijk genoeg vermeld en heeft ze dat daarom stopgezet. Ja, maar ze gaf zelf ook wel toe, dit verdiende geen schoonheidsprijs. Ja, verdiende geen schoonheidsprijs, maar, zei ze, je mag een procedure stopzetten. Je mag een aanbesteding stopzetten. Er zijn geen wetten die dat verbieden. Ja, dat gebeurt zolang niks is toegekend en er was nog niks toegekend. Dus er is eigenlijk niks gek gebeurd hier. Dit was zoals het mag. Ja, er is wel iets geks gebeurd. Hè. Er heeft iemand 8 miljoen euro gekregen en het is een hogeschool die redelijk klein is. En de vraag is natuurlijk, gaan die dat allemaal alleen kunnen trekken? Ja, het is eigenlijk een beetje een nieuw kid in town. Hè? Het is een nieuw kid in town, want je hebt natuurlijk hier de grote machtsblokken van de KU Leuven, Universiteit Gent, die ook super geïnteresseerd waren om mee te doen. En Thomas More is een hogeschool, is geen universiteit, hè, laten we dat niet vergeten. Maar ze hebben zich nu echt gespecialiseerd op dat kennisrijke curriculum. Ja, ik ben voorjaar met Demir naar Londen gegaan en Tim Suma van Thomas More, dus de directeur, die was daar ook bij. En dan merk je wel dat die heel concrete tips geven. Die werken ook met heel concrete dingen, heel concrete doelstellingen, heel hands-on, dus niet zo puur academisch. En ik begrijp dat Demir daar wel van houdt, omdat dat heel concreet is. En dat is ook een school met 1 aanspreekpunt dan. Hè. Tim Surma is het aanspreekpunt. Ik kan me voorstellen, als dat KU Leuven dat contract had binnengehaald, de Universiteit Gent, dat dan misschien minder duidelijk was met wie ze moest spreken, met wie ze moest onderhandelen, dat het dan meerdere professoren waren. Enfin, ze kent die Tim Surma ook heel goed. Ze kan daarmee vinden. Ze kan zich in zijn systeem vinden, in de techniek die hij opgezet heeft. Dus ik begrijp wel dat zij dat graag wilde, dat hij het zou krijgen. Dus hij zegt, ik heb niemand voorgetrokken. Ja, maar ze heeft er ook nooit een geheim van gemaakt natuurlijk, hè, dat ze graag wilde dat Thomas More het binnenhaalde. Ze heeft nooit gezegd dat Thomas More het moest binnenhalen. Zo slim is ze wel geweest. Maar het was wel duidelijk dat ze heeft wel altijd gezegd dat ze heel gecharmeerd was door het concept van Tim Surma. Waarom heeft Tim Surma dan niet gewoon ingeschreven op die aanbestedingsprocedure? Wel, de uitleg die we krijgen is dat dat niet paste bij wat hij in zijn hoofd had. Ja, en dan natuurlijk zeggen dan andere partijen van oké, hij wist dat hij wel apart geld zou krijgen. Ja, dus het was niet nodig om in te schrijven. Ja, dat is wat gezegd wordt. En ik weet wel dat die hogeschool al langer aan het lobbyen was om subsidies te krijgen. Allee, ja, het is ook geen structureel subsidie, dit is voor 4 jaar, maar het is wel veel geld. Dus ik weet wel... Daar kunnen ze wel iets mee natuurlijk. Hè. Ja. Als ik dat hoor van die andere onderwijsinstellingen, moet je daar heel veel mee kunnen. Want die hadden ook... wat wij zo gehoord hadden, was dat de anderen dat voor een fractie van de prijs, bij wijze van spreken, konden doen. Wordt gezegd, dus ik weet nu niet of dat allemaal klopt. Ja, dus met meer dan een fractie van de prijs kan je nog veel meer... Of met een deel van de prijs. In ieder geval voor veel minder geld. Ja. Ja, Liliana, je zei het net al, je bent naar Engeland geweest. Vorig jaar in maart was het, denk ik. Samen met Demir, met onder andere ook Tim Surma. Wat heb je daar gezien? Hè? Want dat is een beetje het gidsland, denk ik, hè, voor waar we naartoe willen met die minimumdoelen. Ja, ik vond dat eigenlijk wel heel, heel indrukwekkend. Je ziet dan kleine kinderen die dan zo super interessante lessen krijgen over wereldkwesties, hè? Of over geschiedenis, over wat was het allemaal, de Magna Carta, Hendrik III, kleutertjes die daar dan over bezig zijn. Ik vond dat echt wel heel indrukwekkend. Ja, jij vindt dat interessant. Ik vind dat interessant. Ja. Vinden die kleuters dat ook interessant? Ja, die kleuters vinden het interessant, want die vakdidactiek, of hoe moet ik het omschrijven, die is ook wel zo van, er staat niet 1 leerkracht van voor in de klas die van alles debiteert en de rest moet luisteren. Dus heel interactief. Dus er worden continu aan alle kinderen vragen gesteld. En niet alleen de beste van de klas. Iedereen kan elk moment een vraag krijgen. Dus er wordt heel veel op gelet dat iedereen mee is. En dat vond ik wel fantastisch.
Ja, dus je was wel onder de indruk. Ik was heel erg onder de indruk. Ja. Ik was heel erg onder de indruk. Ja, want Engeland is natuurlijk ook een gidsland voor ons, omdat ze een beetje een gelijkaardig onderwijsparcours gekend hebben, hè, als Vlaanderen. Ja, en je had daar ook heel veel kinderen die met een heel diverse achtergrond en die dan toch die achtergrond wat achter zich konden laten, die misschien thuis al heel veel dingen niet meekrijgen, maar die kregen ze dan wel op school mee. En dat vond ik wel... Dat was wel heel interessant om te zien hoe dat die kinderen daarmee omgaan. Mm-hmm. En die hebben ook zo van die vergelijkende toetsen in Engeland, waar je heel goed kan zien hoe dat die dan scoren in verhouding met andere kinderen in andere scholen, in andere gemeenten. En dan kon je zien dat die school die technieken gebruikte, dat die ook wel heel goed scoorde. Dus die kinderen worden echt wel... werden daar wel heel goed opgeleid. Ja, nu scoorden ze goed, want in Engeland hebben ze natuurlijk ook een periode gehad. Ook zo'n periode gehad dat van... de kwaliteit achteruit en je kunt dat dus echt wel verbeteren. En dat vond ik wel heel mooi om te zien, hoe dat je echt kan verbeteren eigenlijk in korte tijd. Ja, dus dat is wat wij natuurlijk hier ook willen in Vlaanderen. Zou dat hier kunnen werken? Ja, waarom niet? Ja, natuurlijk, er was één school bij die heel streng was. Oké, dat denk ik dat die hier niet zo zou werken. Maar ik denk dat je wel een aantal van die technieken kan je zeker overnemen. Ja, en ook misschien in de voormalige mijngemeente. Daar zou het misschien wel heel interessant kunnen zijn. Daar zou het super interessant kunnen zijn. Daar zou je echt vooruit gaan kunnen boeken. Hè, want daar zitten we nog altijd met grote problemen. 70 jaar de eerste migranten, daar nog altijd met een grote schooluitval. Ja. Is dat dan waar Demir naartoe wil met die minimumdoelen en die inspiratiescholen die ze daar gaat selecteren? Ja, het heeft vanmorgen nog in de commissie wel echt gezegd dat het bij haar ging om elk kind gelijke kansen te geven en dat ook de kinderen die thuis niet veel kansen krijgen, dat ze die wil meenemen. Dus daarom was ze ook zo boos op al die reacties. Op de happy few. Of op de happy few, ja. Mm-hmm. Ja, dus het is wel een jaar van de waarheid misschien dan volgend schooljaar van september, want dan... Dan beginnen de minimumdoelen. Dat wordt zo stapsgewijs ingevoerd, maar dan worden de eerste zaken ingevoerd. Hè. En dan zullen we zien... Ik denk dat Tim Sturma wel heel veel stress moet krijgen van alle aandacht die hij nu krijgt, denk ik wel, ja. Ja, maar tegen september is de man geroutineerd en dan kunnen ze eraan beginnen. Wel, ik had hem een bericht gestuurd toen, vlak voor de kerstvakantie, om zo wat feedback te krijgen. Omdat toen wel duidelijk werd dat hij 8 miljoen euro had gekregen. En dat was out of office. En die out of office dan toch 2 weken geduurd. Het was ook kerstvakantie. De man mag er ook van genieten. Ja, alhoewel ik denk, 8 miljoen, dan mag je toch wel zelf even uitleggen waar het om gaat. Ja, de uitleg zal nog wel volgen dan. De directeur heeft het overgenomen nu, hè? Ja, voilà. En jij krijgt misschien ook stress van alle stukken die je hierover nog gaat moeten schrijven. Oh nee, ik vind het leuk. Okay. Dus jij kijkt ook uit naar 1 september 2026. Ja. Oké. En wie daar alles over wil weten, die kan natuurlijk ook alles volgen in de HBVL-app. Dankjewel, Liliana. Graag gedaan. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.